Trek nu eens die wereld in om te gaan kijken wat je daarover kan leren. Maak iets, bijvoorbeeld als empathize manier door iets mensen voor te houden, mensen een dagboekje bij te laten houden, een ervaringsreis door te lopen of een customer journey, of een mindmap in te zetten voor mensen, of maak eens een persona en laat anderen daar eens op reageren. Een value proposition canvas en kijk eens of het klopt. Werk eens met een empathy map, waarin je uitdrukt hoe jij denkt dat mensen zich voelen bij iets. Zet eens een ideate methode in, zoals bijvoorbeeld de Crazy Eight of een andere methode, waarvan je die ideeën weer kan checken bij iemand om op te laten reageren. Of bouw gewoon eens een prototype om te kijken wat dat doet. Doe dat van papier. Maak een moodboard, of maak iets van 3D, een maquette of gebruik Lego. Maak een storyboard of ga iets testen en gebruik daarbij eens een heel goed testprotocol. Dat zou ik altijd in combinatie doen met een prototype. Jullie hebben een paar methodes gekozen die je zou kunnen inzetten om de maakkracht en de luisterkracht van jullie project te vergroten. En ga dat nu eens gewoon doen. Probeer dit eens een keer uit, zodat je iets te vertellen hebt als je het hebt gedaan. Om te kijken of je daar nieuwe inzichten in opdoet, of je iets leert. Of dit jullie lekker ligt, of dat je denkt, nee, we doen het liever op een andere manier. Maar ga de ervaring aan.